Laat me langs zo. De reden dat we hier aan de kant zitten is dat je geen licht hebt. In ieder geval niet aan, dus ik weet niet of die stuk is. In Nederland binnen goed 190.000 mensen met autisme. Ze kunnen voor de politie heel onverwacht reageren bij gelijks als ze aangehouden worden. Een verlichtingsfilm met agenten alerter maakt op mensen met deze beheinding. Het Frieske Korps kreeg vanmiddag het eerste exemplaar van de film Autidelict. Ik ben fucking gehandicapt, hoor! En waarom word ik door een auto pas? Is niet goed, hoor? Het is een indrukwekkende film. Wat we daarmee doen is een beroep om politiemensen bewust te maken van het feit hoe ga je om met mensen die een autistische beperking hebben. Dus we doen dat in onze beroepsvaardigheden training. Ruud Woltering is autistisch. Hij is bij de première aanwezig en denkt dat politiemensen wel wat hakken in de film, waarin reconstructies en praktijkvoorbeelden te zien binnen. Op sommige punten zou het eventueel wel kunnen helpen, zolang ze dan wel goed ook bij nadenken van wat is dit voor persoon en wat heeft hij en is hij nog gehandicapt of niet. Daar moeten ze ook vooral goed om denken. Ja. Het is goed om te weten dat er mensen met allerlei kwalen binnen die het echt wel verschillend reageren kennen. Dus in die zin leer je dat dit aspect ook spelen kan en dat je daar rekening mee horen kan.